Puji Tuhan, shalom semuanya. Prijs de Heer, shalom allemaal. Selamat datang di rumah Tuhan. Van harte welkom in het huis van onze Heer. Buat semua jemaat Tuhan yang hadir saat ini En voor het afgelopen week tot en met vandaag. dan yang mengikuti ibadah online dari rumah, selamat bergabung dengan kami. Van harte welkom ook die online volgen thuis. Kita mau sama-sama satukan hati kita, pikiran kita We willen één van hart zijn en ook één van gedachten. untuk menyembah Tuhan di dalam hadirat Tuhan. Om de Heer te aanbidden in zijn aanwezigheid. Sebelum kita mulaikan ibadah ini, kita akan buka ibadah ini dengan doa. Voordat wij beginnen willen wij eerst bidden. Laten we samen onze hoofd buigen. Hemelse Vader, wij danken u voor deze middag, Vader. Wij danken u voor uw gelegenheid die u ons heeft gegeven om u in uw huis te mogen zijn, om u weer op te zoeken, Vader. Op dit moment willen wij u uitnodigen, Heilige Geest. Wilt u ons helpen? Wilt u ons lofprijs ontvangen, Vader, deze middag. En dat wij later uw woord mogen ontvangen en het in ons hart mogen planten. Wilt u dienst van het begin, midden tot het einde zegenen. In Jezus' naam hebben we gebeden met dankzegging. Halleluja. Amen. Saya undang kita semua bangkit berdiri. Ik vraag u allen om op te staan. Kita mau menyembah Tuhan, We willen de Heer aanbidden. sebab Tuhan adalah Allah yang layak kita sembah. Want Hij is onze rijke God. Di dalam hadirat Tuhan, In zijn aanwezigheid, biar kita terhubung dengan Tuhan. dat wij ook Hem mogen ontmoeten. Biar kita selalu melekat di hatinya Tuhan. Dat wij dicht aan zijn hart mogen zitten. Haleluya. Halleluja. Kasih-Mu layakkan seluruh hidupku, mampukan ku melakukan yang Kau inginkan. Tak bisa ku terlepas, Kau menggenggam tanganku, ingin lebih mengenal pribadi-Mu. Kasih-Mu layakkan seluruh hidupku, mampukan ku melakukan yang Kau inginkan. Tak bisa ku terlepas,
firman-Mu itulah dasar hidup kita. Uw woord is ons Yang berdaulat basis. atas kehidupan kita. Apapun yang terjadi dalam kehidupan kita, wat er ook gebeurt in ons leven. Tuhan itu sumber kekuatan kita. Yang percaya De katakan Heer is haleluya. de bron van onze kracht. Haleluya. Halleluja. Allah sumber kuatku. Kau milikku di surga, tiada yang kuingini, tiada yang kuingini di bumi, hanya Kau. Tak kuandalkan, kekuatanku, namun yang pasti, Kau tetap selamanya. Allah sumber kuatku, Allah sumber kuatku, Allah sumber kuatku dan bagianku selamanya, selamanya. Hanya Kau milikku di surga, hanya Kau milikku di surga. Tiada yang kuingini, tiada yang kuingini di bumi, hanya Kau. Tak kuandalkan kekuatanku, namun yang pasti, Kau tetap selamanya Tuhan, selamanya. Allah sumber kuatku, Allah sumber kuatku, Allah sumber kuatku dan bagianku selamanya. Allah sumber kuatku, Allah sumber kuatku, Allah sumber kuatku dan bagianku selamanya. Jemaat saja katakan, jemaat semua. Haleluya. Allah sumber, Allah sumber. Lambaikan tanganmu. Allah sumber, Tuhanlah sumber kekuatan kita. Allah sumber kuatku dan bagianku selamanya. Allah sumber kuatku, Allah sumber kuatku, Allah sumber kuatku dan bagianku selamanya, selamanya. Kuatku, oh Allah sumber kuatku, oh Allah sumber kuatku, oh Allah sumber. Belum semua katakan Allah sumber, Allah sumber kuatku, oh Allah sumber kuatku, oh Allah sumber kuatku, oh Allah sumber. Jemaat Tuhan katakan Allah sumber, Allah sumber kuatku, oh Allah sumber kuatku, oh Allah sumber kuatku, oh Allah sumber kuatku, Amin. Kita siapkan hati kita untuk mendengarkan kebenaran firman Tuhan. We willen ons voorbereiden om de waarheid uit Gods woord te horen. Dia Allah yang kudus, Hij is de heilige God. Dia Allah yang suci, Hij is heilig. Dia adalah Allah yang layak kita sembah. Hij is de God die waardig is dat wij hem aanbidden. Biarlah segala yang bernafas
memuji dan menyembah nama Tuhan. Alles wat adem heeft, looft de Heer. Kita mau siapkan hati kita untuk menyembah Tuhan lewat pujian ini. We willen onze hart en onze gedachten voorbereiden om dit aanbiddingslied te zingen. Biar dialah semakin ditinggikan. Mogen Hij steeds verhoogd worden. Saya percaya dia ada di tempat ini. Ik geloof dat Hij hier in ons midden is. Sehingga kita pulang sebentar tidak sama dengan kita datang di tempat ini. Zodat wanneer wij straks naar huis gaan niet dezelfde zijn als wij binnengekomen zijn. Amin, haleluya Yesus. Thousand generation falling down in worship to sing the song of ages to the Lamb, and all who's gone before us, and all who will believe, will sing the song of ages to the Lamb. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above them all. And the angels cry, holy. All creation cry, holy. You are lifted high, holy, holy forever. Dyson generation. Dyson generation, falling down in worship to sing the song of ages to the Lamb, and all who's gone before us, and all who will believe, will sing the song of ages to the Lamb. We'll sing the song. We'll sing the song of ages to the Lamb. In the angels cry, holy. All creation's cries, holy. You are lifted high, holy,
is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above them all. Your name is the highest.
Tuhan Yesus, Wij danken u, Heer kami Jezus. naikkan pujian dan syukur We kepada geven u Tuhan alle dankzegging buat segala anugerah dan voor uw kasih setia genade Tuhan en uw liefde en trouw, di Heer, dalam kehidupan kami. in ons Tuhan. levens. Tuhan, kami mau mendengarkan firman-Mu. Heer, wij willen uw woord horen. Berbicaralah dalam setiap Wilt u kehidupan tot in kami, ieder van ons spreken? karena kami percaya Want wij geloven firman-Mu adalah kekuatan dat kami. uw woord onze kracht is. Bapa, terima kasih. Vader, wij danken Dalam u. nama Tuhan Yesus In de Kristus, naam van onze Heer Jezus kami mau Christus. buka hati kami, pikiran Wij kami willen onze harten, onze gedachten openen untuk firman Tuhan. voor uw woord. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Amen. Puji nama Tuhan, saudaraku sekalian. Prijs de naam van de Heer, lieve broeders en zusters. Siang hari ini kita akan mendengarkan firman Allah. En op deze middag willen we Gods woord Dan horen. sepanjang bulan Agustus ini En deze maand augustus kita akan berbicara mengenai di atas batu karang ini Tuhan akan mendirikan jemaatnya. willen wij spreken over boven op de rotssteen zal de Heer zijn gemeente bouwen. Nah, di minggu yang lalu kita berbicara mengenai kuasa yang diberikan Kristus kepada jemaat In de Tuhan. vorige week spreekt God over de kracht die God geeft aan zijn gemeente. Dan sekarang ini kita akan melihat bagaimana caranya Kristus membangun jemaat. En op deze dag willen wij zien wat voor manier dan zal de Heer zijn gemeente bouwen. Nah, di dalam Matius pasal yang ke-16, In Matthäus hoofdstuk 18 Mattheus en 16. pasal yang ke-16, Matthäus hoofdstuk 16 ayat yang ke-18. vers 18. Di sana dikatakan Daar demikian wordt bunyi gezegd firman Allah. in Gods woord. Dan aku pun berkata kepadamu, En ik zeg u engkau adalah Petrus. dat u Petrus zijt. Dan di atas batu karang ini, En op deze Petra of rotsteen aku akan mendirikan jemaatku. zal ik mijn gemeente bouwen. Dan Allah maut tidak akan menguasainya. En de poorten van het dodenrijk zullen haar niet overweldigen. Nah, saudaraku yang dikasih oleh Tuhan, Broeders en zusters, geliefden in de Heer. kalimat aku mendirikan atau aku akan mendirikan, En die zin, ik zal bouwen. ya ini sangat penting sekali saudara. Dat is heel belangrijk, broeders en zusters. Karena subjek dari kalimat ini adalah Tuhan sendiri. Want het subject van deze zin is de Heer zelf. Artinya Dat betekent, Tuhan yang berinisiatif de Heer heeft het initiatief genomen untuk membangun jemaat. om zijn kerk te bouwen. Tuhan yang berinisiatif De Heer neemt het initiatief untuk mendirikan jemaat. om zijn kerk of gemeente te bouwen. Nah, dari sini kita bisa melihat En dan van bisa hieruit mengerti kunnen wij zien en zullen wij meer begrijpen bahwa keberadaan gereja, dat de kerk of toestand van de kerk bahwa keberadaan jemaat en soort toestand van de gemeente itu bukan atas dasar kemauan manusia. en hoe het is opgebouwd en waarom het is gebouwd is niet gebaseerd op de wil van de mens. Bukan juga atas inisiatif dari manusia. En dat is ook niet ontstaan door initiatief van de mens. Nah, ini yang harus kita camkan baik-baik. En dit is wat we goed moeten onthouden. Sekalipun Tuhan memakai manusia Alhoewel God de mens wil gebruiken untuk daarvoor membangun jemaatnya, om zijn kerk of gemeente te bouwen. tetapi inisiatif, Maar het gaat om het initiatief ya, atau kemauan of de wil. itu berasal dari Tuhan. Dat komt van God. Nah, kita akan melihat saudaraku En wij pelan-pelan willen samen langzaam gaan bekijken. bagaimana cara Kristus Hoe was het de manier geweest, die manier van Christus? membangun atau mendirikan jemaatnya. En dat hij zijn kerk of gemeente heeft gebouwd. Jadi sekali lagi saudara, Nogmaals, broeders en zusters, jemaat itu terjadi bukan karena kemauan manusia. de kerk is ontstaan
De kerk is gekomen niet gebaseerd op de wil van de mens. Jemaat itu ada bukan karena inisiatif manusia. En de kerk is ontstaan, de kerk is gekomen niet vanwege het initiatief van een mens. Tetapi Tuhan. Maar het komt letterlijk van Tuhan God. yang punya kemauan. Tuhan Het is yang Gods punya wil. inisiatif. Het is Gods initiatief geweest. Itulah sebabnya dia berkata, aku akan mendirikan. Tuhan En akan daarom mendirikan de jemaat. Heer heeft deze woorden gesproken. Ik zal mijn kerk, mijn gemeente bouwen. Nah, bagaimana caranya Tuhan membangun jemaat? En hoe was dat geweest? De manier, de wijze waarop de Heer zijn kerk heeft gebouwd. Nah, kalau saudara membaca di ayat yang En ke-17, als we samen willen lezen in ayat vers yang 17, ke-17, vers 17, di sana dikatakan, daar wordt gezegd, jika ia tidak mau mendengarkan mereka, sampaikanlah soalnya kepada jemaat. en vers 17 is Matius 18 ayat Mattheüs 17. 18, vers 17. Ja. Als hij niet wilt luisteren naar hen, zeg het dan aan de gemeente. Sampaikanlah soalnya kepada jemaat. Geef het door aan de gemeente. Dan jika ia tidak mau juga mendengarkan jemaat, En als hij naar de gemeente niet luistert, pandanglah dia sebagai orang yang tidak mengenal Allah atau seorang pemungut cukai. dan zei hij u of ziet hem als een heiden of een tollenaar. Ya. Artinya Wat saudara, betekent dit, broers en di zusters? sini untuk membangun jemaat Hier om de kerk te bouwen, harus dengan disiplin rohani. dan wordt er ook gevraagd dat daarvoor een geestelijke discipline moet zijn daarvoor. Harus dengan disiplin rohani. En er moet gepaard gaan met geestelijke discipline. Nah, Tuhan Yesus berkata, En de Heer Jezus heeft gezegd, jadikanlah semua bangsa muridku. die woorden gesproken, maakt al de volken tot mijn discipelen. Nah, kata disiplin dalam bahasa Belandanya atau dalam bahasa Inggrisnya disciples, En dat woord disciple of disciples in het Engels, dari kata itu muncul disiplin, saudara. en van dat woord komt het woord discipline voort. Jadi kata disiplin itu berasal dari dat woord- disciples. Discipline en daaraan verbonden is het woord disciples of disciples ontstaan. Jadi saya percaya Dus ik geloof hierin tubuh Kristus atau jemaat dat het lichaam van Christus, de kerk, dapat dibangun kalau ada kesungguhan hati dan disiplin rohani. kan alleen ontstaan, kan alleen gebouwd worden wanneer er wordt gewerkt en met heel ons hart, maar daarnaast ook dat wij een geestelijke discipline hebben. Cara Kristus membangun jemaat adalah melalui disiplin rohani. En de wijze, de manier waarop de Heer zijn kerk, zijn gemeente heeft gebouwd, gaat door de geestelijke Nah, discipline. di dalam jemaat Korintus, En dan in de kerk in Korinthe Paulus juga melihat heeft Paulus ook iets gezien. ada dosa yang sangat memalukan terjadi En di daar dalam is jemaat ini. een zonde ontstaan, een zonde gekomen en wat beschamend is in deze kerk. Itulah sebabnya Paulus perlu mengambil satu tindakan En daarom, het was nodig, het was noodzakelijk dat Paulus iets moest gaan doen daar. yaitu pendisiplinan rohani untuk jemaat yang ada di Korintus. En dat is geestelijke discipline bijwerken, of aan de geestelijke discipline werken in de kerk in Korinthe. Disebabkan karena di dalam jemaat Korintus En het is wordt veroorzaakt doordat het in de kerk van Korinthe terjadi sesuatu yang menjijikkan, saudaraku, di hadapan Tuhan. iets wat voor God onrein is of wat een gruwel is. Orang dunia pun tidak melakukan itu, tetapi itu tuh terjadi di dalam jemaat Korintus. De mensen, de ongelovigen daarbuiten doen er zelfs misschien niet aan, maar toch gebeurt dat wel in de kerk, in de gemeente van
Korintiërs. Itulah sebabnya Paulus harus bertindak. En daarom Harus Paulus ada moest handelen. pendisiplinan rohani. En Paulus moest hen bijleren of aan werken wat heet geestelijke Nah, discipline. ini cukup panjang ayatnya. Mari, En dat is een saudara lange vers. sama-sama memperhatikan dalam 1 Kom. Korintus 5 Daar moeten wij samen ook lezen. En er staat iets in 1 Korintiërs 5 5, ayat 1 sampai ayat yang ke-13. vers 1 tot en met vers 13. Saya akan pelan-pelan membacakannya supaya kita dapat menangkap pesannya di Ik zal sini. het langzaam ook lezen, zodat wij meer kunnen begrijpen wat hier werkelijk staat geschreven. Memang orang mendengar, lihat, 1 Korintiërs 5, vers 1 tot en met vers 13. 1 tot en met 13. Inderdaad, men Orang spreekt mendengar of men Ja. hoort van iets. bahwa ada percabulan di antara kamu. Men spreekt, men hoort van hoererij onder u, staat hier. Dan percabulan yang begitu rupa, lihat. En dan beschrijft Paulus hier ook, en zo'n hoererij of zulk een hoererij. Ini di dalam jemaat, saudara. Bayangkan coba. Paulus spreekt hier niet buiten de kerk, maar het gaat over wat binnen in de kerk Ya. gebeurt. Paulus tidak bicara orang dunia, Paulus tidak bicara orang-orang di luar jemaat, tapi Paulus Paulus sedang berbicara keadaan jemaat di Korintus. Tot de kerk niet wat buiten is of wat ongelovigen zijn, maar het gaat over de kerk, de gemeente in Korintië. Seperti yang tidak terdapat sekalipun. Lihat. En dan staat hier duidelijk beschreven. En zo'n hoererij, als zelfs onder de heidenen, Di antara niet voorkomt. bangsa-bangsa yang tidak mengenal Allah. Zo'n hoererij dat zelfs Ja. onder de heiden of ongelovigen niet voorkomt, staat Ini hier. dosa yang luar biasa, saudaraku. Dit is een Yaitu grote zonde, broers en bahwa zusters. ada orang yang hidup dengan istri ayahnya. Bayangkan coba. En dat iemand leeft met de vrouw van zijn vader. Nah, Kunt u ini zich voorstellen? ini luar biasa. Dit is Jadi, zo'n ini- grote Anak mantu Zonde. tetapi mempunyai hubungan dengan ibunya sendiri, dengan ibu mertua. Als we dit goed Ja. begrijpen, dan spreekt men over een schoonzoon die een relatie heeft met zijn Ja. eigen schoonmoeder eigenlijk. Makanya Paulus lihat itu, wah ini bahaya kalau begini dibiarkan. Want daarom, Paulus spreekt hier ook over. En als dit soort dingen ze toelaten, dan is het heel gevaarlijk. Ayat yang kedua, In vers biarpun 2. jemaat ini sudah melakukan dosa yang luar biasa, mereka masih sombong lagi. Sekalipun demikian, kamu sombong. Lihat. En daarom, in vers 2 kunnen we ook iets verder lezen. Al is het dat ze hebben dat doen aan hoererij, maar toch zijn ze zelf over hunzelf hoogmoedig Ja. of trots. Tidakkah lebih patut kamu berduka cita? Is het niet veel beter of is het niet meer gepast dat gij moet veel eer bedroeven? Dan menjauhkan orang yang melakukan hal itu dari tengah-tengah kamu. Maar gij zijt opgeblazen, gij zijt trots. En dus de bedrijven van die daad uit uw midden te verwijderen. Sebab aku sekalipun secara badani tidak hadir, Want mijnerzijds heb ik, hoewel ik lichamelijk niet aanwezig ben, tetapi secara rohani hadir. en daar staat die man naar de geest wel aanwezig. Aku sama seperti aku hadir telah menjatuhkan hukuman atas dia yang telah melakukan hal yang semacam ini. Naar de geest wel aanwezig, reeds als aanwezig, een vonnis geveld over hem die op zulk een wijze zoiets heeft begaan. Pendisiplinan rohani. We hebben het vandaag over de geestelijke discipline. Bila mana kita berkumpul dalam roh, En wanneer wij samenkomen of vergaderd zijn in Indonesië in de geest, kamu bersama-sama dengan aku dengan kuasa Yesus Tuhan kita. u en mijn geest, met de kracht van onze Heer Jezus in ons midden, Orang itu, maksudnya orang yang melakukan percabulan itu dikatakan harus diserahkan dalam nama Tuhan Yesus kepada iblis. en dan zegt hij over hem, leven wij in de naam van de Heer Jezus, die man aan de Satan over.
sehingga binasa tubuhnya. tot verderf van zijn vlees, van zijn lichaam. Artinya saudaraku, Wat betekent dit? dalam setiap perbuatan selalu ada konsekuensinya. Dat betekent in alles wat wij doen, Selalu er ada zijn konsekuensinya. consequenties daaraan verbonden of gevolgen daaraan Ja. verbonden. Ya, sekalipun pada waktu mereka melakukan hal dosa itu, mereka sadar. En hoewel zij het goed beseffen waar zij mee bezig zijn met de zonde te Lalu bedrijven. mereka bertobat. En dat ze daarna zich bekeren. Tapi konsekuensi tetap harus ada. Maar er zijn Itu. wel bepaalde Konsekuensi consequenties harus ada. daaraan verbonden. Ya, itulah sebabnya diserahkan dalam nama Yesus kepada iblis. En Paulus zegt hier ook, beschrijft hier dat wij hun in de naam, nogmaals, van de Heer Jezus aan de Satan overgeven. Binasa tubuhnya agar rohnya diselamatkan pada hari Tuhan. En dan beschrijft hij hier ook, zijn lichaam gaat verloren, staat hier tot verderf van zijn vlees, maar opdat zijn geest behouden blijft of wordt in de dag Artinya des harus Heren. bertobat. Met andere woorden, Harus hij bertobat. beschrijft hier dat zo'n mens of zo'n man zich moet bekeren. Dan menjalani pendisiplinan rohani. En dat hij ook moet weten dat er geestelijke discipline bij komt. Itulah sebabnya saudaraku, Daarom, broers en zusters, ya, betapa pentingnya hoe belangrijk is het. kalau kita hidup dipimpin oleh Roh Kudus. En dat we leven geleid door de Heilige Geest. Ya, sebab di sana dilanjutkan ayat yang ke-6, Want daar wordt verder geschreven in vers 6. kemegahanmu itu tidak baik. Uw roem deugt niet. Of is niet goed, zegt Tidak hij. baik. Paulus Is tegur. niet goed. Tidak tahukah kamu Weet u niet bahwa sedikit ragi menghamiri seluruh adonan? dat een weinig zuurdeeg het hele deeg Ini. zuur maakt? Ya, jadi Hier gaat het om. sedikit ini berarti ini dosa ini bisa menular, saudara. Hier Bisa wordt er menular. geschreven over een beetje of een weinig. Maar dat beetje of weinig kan groter worden en zelfs ook besmettelijk zijn. Kalau dibiarkan, kalau tidak Als we dilakukan steeds pendisiplinan rohani, En als er niet geestelijke discipline wordt geleerd of bijgeleerd. dalam kasus di jemaat di Korintus In dit ini, geval wat er gebeurt in de kerk in Korintië. ini akan merusak seluruh jemaat. Door dat kan de hele kerk ten onder gaan of kapot maken. Itulah sebab Paulus berkata, En daarom- buanglah ragi yang lama itu. Buang, tinggalkan, Gooi de oude zuurdeeg of weinig zuurdeeg weg. bertobat, Met andere woorden, bekeer je daarvan. tinggalkan kehidupan yang lama. En leg af je oude leven. Hidup di dalam satu kehidupan yang baru bersama dengan Laat Tuhan. los het oude leven en leef een nieuw leven samen met de Heer. Buanglah ragi yang lama itu. Gooi weg het oude zuurdeeg. Supaya kamu menjadi adonan yang baru. Opdat u een vers of een nieuw deeg mag zijn. Sebab kamu memang tidak beragi. Omdat gij niet gezuurd zijt. Sebab, Omdat gij vers mocht zijn. Ongezuurd. sebab Want, anak domba Paskah Tuhan Yesus Kristus want ons paaslam is geslacht. Jezus telah Christus. disembelih, Hij is het paaslam geslacht. yaitu Kristus. Christus. Nah, saya minggu lalu, 2 minggu lalu, saya katakan 2 weken geleden heb ik iets gezegd. penebusan Tuhan Yesus di atas kayu salib, karya penebusan Tuhan Yesus di Dat atas is kayu werk salib. van verzoening. Of het werk van verlossing van de Heer Jezus aan het kruis. Dia menebus dosa masa lalu kita, Is dat Hij voor ons heeft betaald voor onze zonde in het verleden. dia menebus dosa kita sekarang, En Hij vergeeft ons ook, verlost ons ook van de zonde dan nu. dia juga menebus dosa yang akan datang. En Hij zal ook wat in de zonde is in de toekomst Sehingga, weghalen. Zodat kalau saudara dan saya hidup di dalam Yesus, als u en ik leven in Jezus. saudara tidak lagi hidup di dalam penghukuman. Dan Haleluya. leven u en ik niet meer
onder het oordeel. Tidak Halleluja. lagi hidup di dalam penghukuman. Wij leven niet meer onder de veroordeling. Barang siapa hidup di dalam Yesus, Wie leeft in Jezus, dia menerima hidup kekal. hij of Halleluja. zij ontvangt het eeuwige leven. Haleluya. Halleluja. Karena itu dikatakan, Daarom, marilah kita berpesta. laten we Haleluya. daarom feest vieren. Bukan dengan ragi yang lama. Niet met oud zuurdeeg. Bukan pula dengan ragi keburukan dan kejahatan. Niet met zuurdeeg van slechtheid en boosheid. Tetapi dengan roti yang tidak beragi. Maar met het ongezuurde brood. Yaitu kemurnian dan kebenaran. Ongezuurde brood van reinheid en waarheid. Dalam suratku yang telah kutuliskan kepadamu. Ik heb het reeds in mijn brief geschreven. Pendisiplinannya bagaimana? Supaya kamu jangan bergaul dengan orang-orang cabul. En wat voor discipline moet er dan geleerd worden? Staat hier dat u niet moet omgaan met hoereerders. Ya, jangan bergaul. Pergaulan Niet yang omgaan met hoereerders. buruk merusak kebiasaan yang baik. En omgang met mensen die kwaaie dingen doen, maakt onze goede gewoonte kapot. Seorang hamba Tuhan pernah berkata begini. En een dienaar van de Heer zei ooit, Kasih lihat temanmu, maka aku akan tahu siapa dirimu. laat zien wie je vrienden zijn, of wat voor soort mensen je vrienden zijn, en ik zal weten wie je bent, of hoe je bent. Itulah sebabnya firman Allah berkata. En daarom Gods woord zegt, Pergaulan yang buruk merusak kebiasaan. slechte omgang maakt goede gewoonten teniet. Saudaraku, hati-hati dengan Dus bergaul. zusters, wij moeten ook voorzichtig zijn met wie wij Hati-hati willen omgaan. dengan pergaulan. Wij moeten weten met wie wij Dengan siapa omgaan. saudara bergaul. Met wie wij omgaan. Karena itu bisa mempengaruhi hidup saudara. Want al de omgang beïnvloedt ook Itulah sebabnya onze. Paulus berkata gewoonte. kepada jemaat yang ada di En Korintus. daarom, Paulus schrijft hier ook aan de kerk gericht in Korintië. Supaya kamu tidak hidup dalam perjabulan, jangan kamu bergaul dengan orang-orang cabul. En dat we niet omgaan met hoereerders, niet met hoereerders uit deze wereld. Yang aku maksudkan bukanlah dengan semua orang cabul pada umumnya dari dunia ini. Maar daar bedoel ik mee niet over algemeen hoereerders in deze wereld. Atau dengan semua orang kikir dan penipu. En of ook niet met de geldgierigen of oplichters Atau dengan semua penyembah berhala. of afgodendienaars. Karena jika demikian kamu harus meninggalkan dunia ini. Want dan zou men wel uit de wereld moeten gaan. Tetapi yang kutuliskan kepada kamu ialah Maar wat ik nu evenwel schrijf tot u, supaya kamu jangan bergaul dengan orang yang sekalipun menyebut dirinya saudara adalah orang cabul, kikir, penyembah berhala, pemfitnah, pemabuk, atau penipu. en nu evenwel schrijf ik u dat gij niet moet omgaan met iemand die al heet hij een broeder, maar dat hij een hoereder is, geldgierige, afgodendienaar, lasteraar, dronkaard of oplichter is, de broeder. Dengan orang yang demikian, janganlah kamu sekali-kali makan bersama-sama. Met Apa zo, nih artinya, saudara? met zo iemand moet u zelfs niet samen eten. Wat betekent dit? Ini artinya orang yang berpura-pura rohani. Dit spreekt over Ini bahaya. mensen, personen die schijnheilig zijn. Heilig, zogenaamd geestelijk heilig. Kalau Dit is orang, gevaarlijk. kalau orang yang di luar Tuhan, Mensen die er buiten zijn. mereka berbuat hal-hal yang tidak baik. En als de mensen buiten de ongelovigen Kita tahu. slechte dingen doen, dan Kita weten we het. Dan weten wij het. Mereka orang dunia. Dat zijn de ongelovigen. Tetapi yang dimaksudkan oleh Paulus di sini adalah Maar wat Paulus hier beschrijft of bedoeld heeft, hati-hati dengan orang-orang munafik, orang-orang yang wees berpura-pura rohani, voorzichtig, padahal tidak rohani, saudara. wees voorzichtig met de huichelaars. Schijnheilig, zogenaamd heilig in geestelijke zin, maar dat zijn ze totaal niet. Itu yang diperingatkan oleh Rasul Paulus kepada jemaat yang ada di En Korintus. dat is wat degene wat Paulus over schrijft, gericht aan de kerk
in Korintië. Sebab dengan wewenang apakah aku menghakimi mereka yang berada di luar jemaat? Want staat het soms aan mij te oordelen over mensen die er buiten zijn? Bukankah kamu Nee. hanya menghakimi mereka yang berada di dalam jemaat tuh? Lihat. Oordeelt ook gij niet alleen hen die in uw kring zijn of die in de kerk zijn? Mereka yang berada di luar jemaat akan dihakimi Allah. Hen allen die buiten de kerk, die buiten zijn, zal God oordelen, staat hier letterlijk. Usirlah orang yang melakukan kejahatan dari tengah-tengah kamu. Lihat. Doet wie niet deugt of wie kwaaie dingen doet, uit uw midden weg. Jadi kesimpulannya saudaraku, Dus de conclusie van kita deze lihat di sini versen. Rasul Paulus Wij zien hier apostel Paulus menerapkan disiplin rohani di dalam jemaat yang ada di Korintus. Dan zien wij dat apostel Paulus de kerk wil bijbrengen of aanleren wat heet geestelijke discipline in Korintië. Maksudnya adalah En de bedoeling waarom hij dat heeft supaya gedaan, jemaat menjaga kemurnian rohani. en de bedoeling is dat de kerk waakt of bewaart geestelijke reinheid of zuiverheid. Jemaat hidup kudus Met andere woorden, daarmee is ook verbonden in heiligheid leven. dan tak bercacat di hadapan Tuhan. En dat de kerk ook onberispelijk mag zijn, zonder vlek en zonder rimpel. Dengan melakukan demikian, saudaraku, En door dat te willen doen, broeders en maka zusters, jemaat akan memberikan kesaksian dan bau harum tentang kemuliaan Tuhan. en dan zal kepada de dunia. kerk ook pas tot een getuigen zijn. En Haleluya. een lieflijke geur, lieflijke reuk van Christus Ah. voortbrengen uit de kerk. Jika orang dunia melihat anak-anak Tuhan, melihat gereja Tuhan, Als de melihat mensen- jemaat Tuhan, Als de mensen daarbuiten, de ongelovigen zien hoe de kerk is, hoe de gemeente is, Gods kinderen zijn, mereka akan memuliakan Bapa di sorga. dan zullen ze Ini daardoor maksudnya, de saudara. Vader in de hemel willen verheerlijken. Karena Dit is kita de bedoeling. tidak sama dengan orang dunia. Want wij zijn niet hetzelfde als de Kita tidak ongelovigen. sama, saudara. Wij zijn niet van deze wereld. Harus ada perbedaan Wij zijn antara niet hetzelfde. anak-anak Tuhan dengan orang dunia. Er moet een verschil, een onderscheid zijn tussen een kind, wat heet een kind van God, en de wereldse mens. Kalau orang dunia berdosa tidak ada yang menegur. En de Mereka akan wereldse mens, dihakimi Allah, Alkitab berkata. de wereldse mens, wat zij doen en wat zij in hun eigen leven doen, God zal hun oordelen, zegt de Bijbel. Mereka berbuat seenaknya saja. En zij doen alles wat zij willen, letterlijk. Seperti apa yang saya katakan, bagaimana dengan Zoals ik heb Olimpiade gezegd. di Perancis, di Paris. Ik heb ook gesproken Ja, saudara. over de gebeurtenis van de Olympische Spelen in Parijs. Seluruh dunia melihat De hele wereld ziet bagaimana Olimpiade itu dimanfaatkan, digunakan oleh kuasa gelap, oleh iblis. dat de Olympische Spelen eigenlijk wordt gebruikt of misbruikt eigenlijk door de macht, de kracht van Satan. En dat ze daar ook getuigen van zijn en zien. Mereka mengejek Yesus, En dat ze daarmee menghujat Yesus. Jezus willen honen, Jezus willen vernederen, Ja. willen spotten enzovoort enzovoort. Mereka buat itu perjamuan terakhir. Lalu di atas meja itu berdiri Lucifer. En ze Maar ja, hebben dat toch. willen laten zien aan de hele wereld, dat zogenaamd op de tafel van de laatste heilige avondmaal, wat zij zeggen, en dat zij Lucifer op de tafels hebben geplaatst, de Satan. Ada op de seorang tafel. yang duduk di atas kuda putih, lalu membawa sesuatu berhadapan dengan lembu emas. En dat Bayangkan er coba. iemand kwam met een witte paard, en dat zij stonden voor een kalf, Ya, een gouden kalf. lihat. Sepertinya mereka membawa persembahan kepada lembu emas itu. En het lijkt net als zij een offer willen brengen aan het gouden kalf. Lihat, ini adalah penghinaan, penghujatan kepada nama Tuhan. En weet u, dat is wat wij zeggen, dat zij willen honen en spotten
tegenover de Heer. Dan mereka akan dihakimi oleh Allah. Mereka akan En dihukum God oleh zelf Allah. zal over hen oordelen. Tetapi kita, gereja, Maar het gaat nu anak om ons. Tuhan, Het gaat om de kinderen van God. kita perlu didisiplinkan rohani kita oleh Tuhan sendiri. En voor ons is het nodig dat er ook geestelijke discipline is, maar dan door God aangeleerd. Supaya kita hidup kudus dan tak bercacat di hadapan Tuhan. Zodat Haleluya. wij in heiligheid of in Halleluja. reinheid willen leven zonder vlek of rimpel, zegt de Bijbel. Sehingga Halleluja. kita menjadi umat yang memuliakan nama Tuhan. Zodat wij een volk mogen worden dat God verheerlijkt. Nah, cara yang kedua, saudaraku, En de tweede manier, broers en zussen. cara Kristus membangun jemaat atau mendirikan jemaat adalah En de tweede manier, we hebben over wat is de wijze, wat is de manier dat Christus zijn kerk of gemeente wil bouwen. dengan pemberian Roh Kudus, melalui pemberian Roh Kudus. En dat gaat door de Halleluja. gave of de gift van de Heilige Geest voor zijn kerk. Kisah 2 ayat 4 di sana dikatakan. Daar kunnen wij ook over lezen. Kisah in Rasul 2 Handelingen. ayat 4. Handeling hoofdstuk 2 vers 4. Maka penuhlah mereka dengan Roh Kudus. En ze werden vol met de Heilige Geest vervuld. Lalu mereka mulai berkata-kata dalam bahasa-bahasa En ze lain. begonnen met andere taal of andere tongen te spreken. Seperti yang diberikan oleh Roh itu kepada mereka untuk mengatakannya. Zoals de Geest of de Heilige Geest het hun gaf uit te spreken. Jadi saudaraku, pemberian Roh Kudus di hari Pantekosta adalah De gave of de gift van de Heilige Geest op de Pinksterdag untuk regenerasi kehidupan jemaat yang mengalami kelahiran baru dan berjalan di dalam kuasa Roh Kudus. en dat is dat de kerk zal regeniseren en dat uit de kerk ook Mengalami kelahiran baru, de wedergeboorte is. berjalan dalam kuasa Roh Kudus. En wandelen met de Heilige Geest. Gereja lahir, Dat daardoor de kerk is geboren. gereja bergerak, Dat daardoor de kerk kan gereja leven. hidup Dat de kerk leeft. karena ada kuasa Roh Kudus. Alleen vanwege door de kracht aanwezigheid van de Heilige Saudara Geest. bisa lihat gereja-gereja di Eropa ini. Kijkt u maar naar zoveel kerken hier Ada in Europa. gedung-gedung gereja yang besar-besar, Er zijn zoveel grote kerken. tetapi kosong. Maar vele kerken zijn leeg. Gedungnya besar tapi kosong. Grote gebouwen. Geweldige gebouwen, kerkgebouwen, maar leeg van binnen. Bahkan ada yang dijual Vele kerkgebouwen worden ook verkocht. untuk hal-hal yang tidak baik. Voor andere dingen die niet daarvoor bedoeld zijn. Mengapa hal itu bisa terjadi? En waarom kan dat gebeuren van de kerken? Karena mereka menolak pekerjaan Roh Kudus. Omdat ze hebben verworpen of weggegooid eigenlijk wat heet de Heilige Geest of het werk van de Heilige Geest. Gereja tidak bisa dipisahkan dari Roh Kudus. Wij moeten weten dat de kerk kunnen we nooit losmaken van de Heilige Geest. Gereja harus bersama-sama dengan Roh Kudus. Want de kerk moet willen samenwerken. Gereja harus mengandalkan Roh Kudus. En de kerk moet leren vertrouwen op de Heilige Geest. Maka gereja itu akan hidup. Haleluya. Dan pas kan elke kerk letterlijk Karena leven. Kristus membangun jemaat melalui pekerjaan Roh Kudus. Christus heeft de eerste kerk ook gebouwd door het werk van de Heilige Di dalam Geest. Kisah Rasul 2 ayat 46 sampai 47 di sana kita bisa lihat Wij saudara kunnen ook daarover iets lezen in Handelingen. bagaimana Roh Kudus bekerja dalam kehidupan jemaat mula-mula. In Handelingen, Twee. hoofdstuk 2, Vers vers 46. 46. Di sana dikatakan, Daar wordt gezegd. ini kalau Roh Kudus yang bekerja saudara. En nu weten wij waarom de Heilige Geest wil werken. Melalui Roh Kudus. Het gaat alleen door de Heilige Geest. Bukan melalui pendeta. Niet door de voorganger. Bukan melalui nabi. Niet door de profeet. Bukan melalui siapapun juga penginjil. Door de evangelisten. Niet door wie dan ook. Tetapi melalui Roh Kudus. Maar het gebeurt alleen door de Heilige Geest. Sehingga dengan bertekun dan dengan sehati mereka berkumpul tiap-tiap hari. Lihat. En vers 46 zegt daardoor, door de Heilige Geest, waren zij elke dag, staat er letterlijk, Bayangkan elke mereka. dag, eendrachtig of eenparig in de tempel. Ze waren niet beu van. Mereka
nggak bosan untuk berkumpul tiap-tiap We hari. waren niet beu van geworden om elke dag, staat hier, in de tempel te willen Dari sini komen. Tuhan bicara kepada saya. En van hieruit spreekt de Heer tot mij. Kita sudah ada kebosanan untuk mau bertemu dengan Tuhan. Hati-hati saudaraku. Berarti Roh Kudus itu sudah tidak ada lagi dalam kehidupan kita. En van deze versen kunnen wij ook weten, als wij beu zijn van de kerk, beu zijn van in de kerk samen te komen, dan betekent alleen één ding, dat we niet meer de Heilige Geest hebben, dat de Heilige Geest weggegaan is van ons. Laten we daarmee voorzichtig zijn, onszelf Jangan-jangan Roh Kudusnya sudah tidak ada lagi. onszelf onderzoeken. Is de Heilige Geest nog wel in ons aanwezig? Ja of niet? Karena kalau Roh Kudus ada di dalam hati kita, Want als het zo is, daadwerkelijk de Heilige Geest aanwezig is in ons, Dia akan memberikan kehausan kita akan Tuhan. dan zal Hij ons de geestelijke dorst geven Haleluya. om steeds God te willen zoeken. Kerinduan kita kepada Tuhan. Halleluja. Dat betekent dat wij ook steeds een verlangen mogen hebben om God te willen zoeken in zijn kerk. Mereka tiap-tiap hari, saudara, De Bijbel zegt het. dalam bait Allah. Elke dag samenkomen, samen zijn, samen in de tempel van God willen zijn. Wah, mungkin ada yang bertanya, karena mereka nggak ada kerjaan lagi. Oh, nggak bisa begitu. Kalau Roh Kudus yang bekerja, mau ada kerjaan atau tidak ada kerjaan, orang pasti akan lapar dan haus kepada Tuhan. Maar dan denkt hij van, ja nee, ze hebben niks te doen de hele dag. Maar daar moeten wij nooit over denken of beginnen. Want wanneer de Heilige Geest is, of wij werken of niet werken, daar gaat het niet om eigenlijk. Wij hebben steeds het verlangen om God te blijven zoeken. Amin. Kalau Roh Kudus ada di dalam hidup kita, We hebben het over wanneer de Heilige Geest in kehausan, ons is. kerinduan, Dan kelaparan akan Tuhan. Dan zal er vanuit ons een verlangen blijven. En een honger en dorst hebben naar de Heer. Selalu ingin ketemu dengan Tuhan. Met andere woorden, wij willen God steeds zoeken of ontmoeten. Mereka memecah-mecahkan roti di rumah masing-masing secara bergilir. En dan lezen wij ook verder. Ze braken met elkaar het brood aan huis. Ja. En gebruikten hun maaltijden met blijdschap en eenvoud van hart. Dan makan bersama-sama dengan gembira dan dengan tulus hati sambil memuji Allah. Het was dus niet alleen maar in de tempel, maar ook aan huis. Nah, Lezen wij hier, kwamen zij steeds ook bij elkaar. dengan gembira, saudara, En dan staat hier ook met blijdschap. dengan tulus hati, Eenvoud van hart of een simpel hart. mereka memuji-muji Tuhan. Oprecht hart. Zo bleven zij de Heer loven, staat Dan hier. apa akibatnya? Lihat, En wat kalau is het orang resultaat? dengan gembira, dengan tulus hati Als memuji iemand Tuhan, met blijdschap, maka orang lain suka, saudaraku. Mereka disukai vreugde semua orang. en eenvoudig of Halleluja. oprecht van hart zijn. En Halleluja. dan staat hier iets geschreven dat de andere mensen, Nah, het volk van hun, houden. mereka disukai semua orang. De andere mensen hielden van hen, staat hier. Dan tiap-tiap hari Tuhan menambahkan jumlah mereka dengan orang yang diselamatkan. Zij stonden in de gunst bij het hele volk. En de Heere voegde dagelijks toe aan de kring of aan de kerk die behouden werden. Siapa yang menambahkan? Wie voegt toe? Siapa yang menambahkan jumlah orang? Wie voegt toe de Tiap-tiap mensen kali. aan de kring of aan de kerk? Tuhan. De Heer. De Heere staat hier. Tugas kita apa? Wat is dan onze taak als kerk? Tugas kita adalah kita rindu haus kepada Tuhan, memuji Tuhan. Onze taak, Datang kepada Tuhan dengan tulus hati dan onze gembira. taak staat we daarvoor in de voorgaande versen al beschreven. Dat wij een verlangen mogen hebben. En dat wij, staat hier met blijdschap en oprechtheid van hart,
willen samenkomen, de Heer loven en steeds in zijn tempel te komen. bersatu hati, bertekun. Eendrachtig, Ya, eenheid. ini pekerjaan Roh Kudus, saudara. En samen willen Indah komen, sekali. dat is het werk van de Heilige Geest. Zo mooi is het Soal werk. jiwa-jiwa itu Tuhan yang kirim. Als we praten over zielen, over mensen, dat zal God sturen, zal de Heer sturen, staat hier. Wat begint is bij de kerk, in de kerk. Inilah pekerjaan Roh Kudus. En dan kunnen wij zeggen, Inilah pekerjaan dit Roh is alleen het werk van de Heilige Geest. Tidak ada campur tangan manusia. Er is geen bemoeienis of inmenging van de mens. Dan cara Kristus yang ketiga En de membangun derde jemaatnya manier van Christus dat hij zijn kerk heeft willen bouwen, heeft gebouwd. yaitu supaya jemaat menjadi saksi Kristus. En dat is dat de kerk of zijn gemeente Halleluja. getuige van Christus Tuh. wilt en moet zijn. Nah, Kisah Rasul 1 ayat 8. Dan kunnen we iets lezen in Kisah Rasul 1 Handelingen ayat 1, vers 8. 8. Tetapi kamu Maar u of gij akan menerima kuasa. zal Haleluya. kracht ontvangen. Kalau Roh Kudus turun ke atas kamu, Wanneer die Heilige Geest over u komt. baru dikatakan En dan- kamu akan menjadi saksiku. Pas daarna kunnen wij als getuigen zijn van hem. Apa itu saksi, saudaraku? De vraag is, wat is dan een getuige? Saksi adalah orang yang melihat dan mengalami langsung Een getuige is een mens in persoon die rechtstreeks heeft gezien of direct heeft gezien van ons. mengalami langsung. En ook heeft ervaren. Itu saksi. Dan pas kun je spreken over een getuige. Kita bisa menjadi saksi Kristus De getuige van Christus te worden. karena kita sudah mengalami Kristus terlebih dahulu. Dat betekent allereerst dat wij zelf ook Christus persoonlijk hebben ervaren. Bagaimana mengalami Kristus itu? En hoe zou dat zijn? Christus ervaren. Roh Kudus turun atas kita. En dat is wanneer de Heilige Geest over ons komt, in ons komt. Kalau Roh Kudus turun atas kita, En wanneer de Heilige Geest komt in ons, kamu akan menjadi saksiku. dan pas kunnen wij als getuigen zijn van Hem, Di mana? van Christus. Yerusalem. Waar eerst? Yerusalem. In eigen Jeruzalem. Yerusalem. Eerst in Jeruzalem. Orang-orang keluarga kita. De mensen Yang in dekat onze dengan eigen omgeving. De mensen die dicht bij ons staan. Die dicht bij ons leven. Lalu Dat is Roh Jeruzalem. Kudus akan menuntun kita lagi. En de Heilige Geest zal daarna ons verder brengen. Yudea. Judea. Kenalan-kenalan kita. Onze vrienden of kennissen. Ya. Kenalan-kenalan kita. Degenen die wij kennen. Ya. Tetangga-tetangga kita. En onze buren. Baru Roh Kudus bawa kemana lagi? En de Heilige Geest zal ons verder brengen daarna. Samaria. In Samaria. Orang yang jauh. Mensen die ver van ons staan. Orang yang jauh dari kita. Mensen die ver van ons zijn. Tapi Roh Kudus bisa pakai hidup kita. Maar ondanks dat, de Heilige Geest wil ons levens gebruiken voor hen. Tahu nggak saudara? Weet u, broers en zusters? Pelayanan live streaming ini En als we spreken over de bediening van sudah livestreaming, menjangkau beyond melewati wilayah negara ini. is al gebeurd. De bediening van de livestreaming is over de grens. Ini pelayanan live streaming ini. Ver buiten de Jadi grens. bukan hanya di lingkungan jemaat saja, Dus tapi die di livestreaming is niet Indonesia, in di onze eigen Amerika. kerk. Niet alleen in onze eigen kerk in Nijmegen, maar ook gaat verder in Indonesië, in Di Amerika, Jerman, in Duitsland, semua di Belgia, in België. semua. Dat gaat verder dan de Jauh grenzen. ini, udah jauh melampaui De batasan. livestreaming gaat verder dan de grenzen om ons heen. Memang itulah kerinduan Tuhan kepada jemaatnya, kepada anak-anaknya. Harus menjadi saksi. En dat is ook verlangen van de Heer geweest. En dat wij als zijn kinderen tot getuigen moeten zijn. Baru dikatakan sampai ke ujung bumi. En dat gaat verder zelfs tot aan het einde of aan de andere kant van deze wereld. Saya nggak tahu ujung bumi itu di mana.
Ik weet ook niet waar precies het einde is op de andere kant. Ya, ada seorang hamba Tuhan berkata, En dat is een ujung dienaar van bumi de Heer itu zei. satu tempat di mana saudara dan saya menaruh kaki. Di situ ujung bumi. En het einde van de wereld is de dienaar van God is de plaats waar wij onze voetstappen zetten. Want het begin en het einde. Ya, jadi di mana Tuhan membawa saudara dan Yes. saya ke satu tempat dan saudara menjejakkan kaki, itulah ujung bumi buat hidup kita. En zo waar wij onze voetstappen zetten, dat is de plek van de ene en de andere kant tot aan het einde van de wereld en dan weer terug naar ons. Itulah ujung bumi. Dat is het einde van de andere kant van de wereld. Itulah sebabnya Tuhan berkata kepada Joshua, En daarom de Heer zei tot Jozua, tanah yang engkau taruh kakimu itu menjadi milikmu. de plaats waarop jij je voeten zet of je voetstappen zet, dat is jouw eigendom. Itu ujung bumi. Dat is het einde van de wereld. Jadi saudaraku, firman Allah ini luar Dus biasa. Gods woord is geweldig, broeders en zusters, als we goed over nadenken. Kristus membangun jemaat Christus heeft de kerk gebouwd. supaya saudara dan saya jemaat Tuhan menjadi saksinya. Zodat u en ik, die Haleluya. vormen Gods kerk, Haleluya. of Gods gemeente, dat Saudara, wij als getuigen van hem moeten zijn. Tuhan memilih Haleluya. kita bukan hanya sebagai jemaat. Broeders en zusters, Tidak, bukan itu. dit moeten wij ook zeggen. God heeft ons niet uitgekozen omdat wij allemaal als gemeenteleden moeten zijn. Bukan. Gemeentelid, daarvoor heeft de Heer ons niet uitgekozen. Alleen daarvoor. Tuhan memilih saudara dan memilih saya De Heer heeft u en mij uitgekozen. untuk menjadi saksinya. Om als zijn getuige Ja. te willen. Menjadi di Worden. mana saja saudara berada. Waar wij ook mogen zijn, waar wij ook mogen komen. Saudara bisa bertamu ke rumah orang. Of wij bij iemand op bezoek komen. Orang melihat hidup saudara En dat de mensen ook uw leven aflezen. berbeda. Dat uw leven anders is. Karena ada Roh Kudus. Omdat de Heilige Geest aanwezig is. in Saudara uw bisa hart. jadi saksi. En dan pas kunt u ook als getuige van de Heer zijn. Dan mereka yang melihat hidupmu, mereka memuliakan Bapamu yang di En surga. dat zij uw leven zien. Nogmaals, dat zij de Vader verheerlijken. Puji Tuhan. Prijs de Heer. Saya tidak panjangkan Ik firman zal Allah. niet langer maken Gods woord. Dan saya berdoa biarlah firman Allah ini boleh ik menjadi bid berkat buat Dat saudara dit semua. woord van de Heer tot zegen mag zijn voor u allen. Mari kita berdoa. Laten wij samen bidden. Bapak, terima kasih. Vader, wij danken u. Hambamu sudah menyampaikan kebenaran Uw firman. dienaar heeft de waarheid van uw woord doorgegeven. Bagaimana cara Kristus Maar de membangun manier is jemaat. van u, Christus, om uw kerk te bouwen. Engkau mendisiplinkan kami Tuhan. En dat u ons ook discipline wilt bijbrengen. Kedisiplinan rohani dalam kehidupan. Een geestelijke discipline mogen hebben. Bisa saja melalui proses kehidupan. Apapun saja En yang dat Tuhan gaat door izinkan vele terjadi manieren. dalam hidup ini. Vele processen van ons leven wat u toelaat. Supaya kami benar-benar hidup berkenan di hadapan Tuhan. Zodat wij werkelijk welgevallig voor u mogen Hidup kudus. leven. Een rein en heilig leven. Dan tidak bercacat di hadapan Tuhan. En zonder vlek of zonder rimpel, zegt uw woord. Melalui Roh Kudus engkau bekerja. En door uw Heilige Geest zal u werken. Melalui Roh Kudus engkau membangun kehidupan En jemaat. door de Heilige Geest zal u uw kerk bouwen, opbouwen. Dan juga engkau menginginkan dari hidup ini. En u hebt een verlangen van ons allen. Supaya kami boleh menjadi jemaat En yang dat wij een menjadi kerk mogen zijn, worden saksi Kristus. tot getuigen van Haleluya. Christus. Halleluja. Matraikan firman-Mu Tuhan. Verzegel uw woord in ons. Biarlah kami yang mendengarkannya. Dat we allen die uw woord horen. Kami mau melakukannya di dalam Dat kehidupan. wij dat ook willen toepassen in de praktijk brengen. Saudaraku, Broeders en zusters, sekarang waktunya. nu is de tijd. Terimalah berkat dari Allah Bapa. Ontvang de zegen van de Cinta Hemelse kasih Vader. daripada Tuhan Yesus En die Kristus. liefde van onze Heer Jezus Dan Christus. persekutuan Roh De Kudus gemeenschap door zijn Heilige Geest. menyertai hidup saudara dan Die is saya. met u en Mulai vanaf saat vandaag, dit moment, besok, ook morgen, bahkan sampai Maranatha, tot Maranatha, Tuhan Yesus datang de kembali. Heer Jezus terug. Dalam nama Tuhan Yesus In de Kristus, naam van onze Heer Jezus kami sudah Christus berdoa. hebben wij gebeden. Haleluya. Halleluja.
Amin. Tuhan Amen. Yesus memberkati saudara De semua. Heer Jezus zegent u allen.